Daar bent u. Ja, dat ben ik. Goedemiddag. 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 Wij kunnen geen Limburgs met elkaar praten. Ik probeer het te verstaan, maar als je mijn dialect hoort, kom ik niet hier vandaan. U komt uit Duitsland. Ja, Ja. Prins Klaus dialect. Een Prins Klaus dialect. Nou, u gaat er zelf op een humorvolle manier mee om. Absoluut. Waar in Duitsland komt u vandaan? Hier over de Peul in Krefeld ben ik geboren. Krefeld. Krefeld geboren Ja. en getogen, ja. Maar ik woon nu inmiddels langer in Nederland dan in Krefeld. Dus, Oké. ik ben precies na 30 jaar van Krefeld naar Nederland verhuisd. Nu woon ik hier 33 jaar in Nederland. Zo. Oké. Nou, heb je ook mijn leeftijd inmiddels. Nou, mensen kunnen thuis denk ik wel rekenen. Waarom bent u waarom zijn ze uitgewanderd? Waarom bent u over de Peul gegaan? Ja, waarom? Vanwege werk. Ik ben vrachtwagenchauffeur geweest en hier heb ik meer geld verdiend. Echt waar? Ja, beter. Dus een brommievarer verdient hier meer dan in Duitsland? Ja, toen de tijd. Ne? Toen de tijd. Ook materiaal was beter, vrachtauto's beter onderhouden. En je kon hier een huisje huren, wat in Duitsland ja bijna gar niet mogelijk is, kun je gar niet betalen. En dan kom je in Duitsland al vaak in een WG of zo terecht, hè? Ja. Dat je een huis deelt met... Ja, inderdaad. Maar ja, dat is ja geen optie voor een familie. Hè? Nee. Maar u woont hier nu alleen? Nee, ik ben getrouwd met een Jamaicaanse vrouw. Wow! Ja, we zijn nu inmiddels 13 jaar getrouwd. Ja. Wat een multicultureel huishouden dan. Ja, absoluut. Ik ben nu maar multiculti ingesteld, zeg maar, zo'n beetje. Hè. En waar heeft u hoe heet ze trouwens? Dawn. Dawn. Dawn, der morgen. Ja, de ochtend. Ja. De zonsopgang, zoiets. Dawn. Ja. En waar hebt u Dawn ontmoet? Ja, in vakantie. Op Jamaica? Op Jamaica, ja. Ja, ik ben iemand die ook met backpack rondgegaan is. Maar ja, nou niet meer. Vanwege leeftijd. Maar u bent wel een avontuurlijk type? Absoluut. Cool. Trouwens, dit is een... Ja, Mitch die komt zo meteen weer deze kant op. Maar dat plaatje, het is net alsof we in een bos staan. Of in een boomgaard. Dat is ook zo'n beetje de bedoeling geweest. Ne? En niet alleen zeg maar bossen neerzetten of struiken of zoiets, sondern over nagedacht wat kunnen we doen. En dan kwam dat eruit, we gaan hier een beetje fruit planten. Nou, dus hier staan perenbomen, appelbomen, proemenbomen en dan nog een vijgenboom. Een vijg? En laten we de druiven niet vergeten. Die mogen we ook niet vergeten. Einmal wit, einmal blauw. Dus, maar gebruikt u het alleen om op te eten? Of maakt u ook... Ik geef dat aan mensen ook. En we eten er ook van. Het is nog niet... voor 4 weken geleden hebben we die laatste appels voor koken gebruikt. Van afgelopen jaar. Moet je nagaan dus. Geweldig. En ja, hier nevenaan bij de jeugdclub ben ik vrijwilliger. En ja, daar heb ik de naam is Valhalla. Ja. Daarom heb ik van de naam dan ook werk gemaakt. En ja, die hadden daar een tuin gehad, die was helemaal ook geen tuin. En nu hebben ze daar ook fruitbomen staan en dergelijke. En heeft u die dan neergezet? Ja. Ja, daar ben ik ook zo'n beetje aan het metselen voor die jongens. Ik ben er een beetje die hebben mich daarbij betrokken. Oder ingetrokken. Dus Het begon hier met dat kleine stukje wat u daar ziet, dat grijze kast. Daar wilde mijn vrouw, zei, kunnen we daar die paar bloempjes in zetten? Dat ziet er zo vies uit. Hè? Ja, ik zeg, maar dat hoort ons toch niet? Ik zei, moet je maar vragen, ik wist gar niet dat dat een jeugdclub was. Ja, en dan hoorde ik op een gegeven moment daar stemmen en dan ben ik daar naartoe gelopen. Ja, een van die jongens gevraagd en wat wil je doen? Och ja, dan leef je maar uit. Dus dat heb ik gedaan tijdens, daar hebben we nog een biertje bij het werk gegeven. Zo kwamen we, wat netjes. Ne? En dan kwamen ze aan, je mag maar binnenkomen kijken. Ja, en dat was een tuin, zeg maar, waar ik die potentie gezien heb.
Wat Ja. leuk. En nou ja, ik ben sinds een aantal jaren daar bezig dat te verbouwen en also de tuin. Dus metselen kunt u ook al? Ja. Ik doe van alles. Geweldig. Mijn auto repareer ik ook zelfs. Maar bent u nu met pensioen? Rentner? Ja. Rentner, oké. Ja, ik had een zwaar motorongeluk gehad in Duitsland. Maar hebben ze toteloos gered. En Oeh. sindsdien niks meer met werken. U was op weg met de motor? Ja, ik had mijn broer in Krefeld bezocht. Was midden in de stad, stond aan een rood stoplicht. Ik krijg groen, weer rechtdoor rijden. En dan daar kwam iemand voor een tegenligger. En die was van mening nog even voor mij, even linksaf te slaan. En dat ging mis. En u zegt, ze hebben mij totaal losgereden. Ja, ik heb in een rolstoel gezeten. Ik was een week van mijn leven kwijt, zeg maar, van coma. Het ging hard, ja. Het ging zo hard. Wat was er allemaal gebroken? Gebroken, hier, die handgelegd, dit was afgeschuurd. Omdat ik heb mich vastgehouden aan die stuur van de motor. U heeft zich schrap gezet? Ja, en die heb ik dan overslag gemaakt en ik heb nooit losgelaten. En daardoor heb ik dit stuur van de motor zo verbogen. Ja, ik heb daar nog foto's van, maar als je die ziet, dat... Met het bein helemaal in de kreukels. Ik had daar zo'n pin erin gehad, alle tenen gebroken. Hier zo'n gat in de kop. Die neus, oogkasten. En van binnen. En dan zijn er nog dingen die möchte ik niet aan mensen vertellen. Die ik mis en dergelijke. En hoe lang Toen is 2006 is het gebeurd. Maar dan bent u eigenlijk weer enorm goed. Ja, maar dank van de revalidatie. Ik ben nog steeds in revalidatie. Iedere week moet ik naar Duitsland toe om te revalideren. Je mag niet uit de beweging komen. Nee, blijven bewegen. Ja, bewegen, blijven. Ja. Dus. Ja, dat mag je doen. Nou ja, kijk, maar dat heb je in een bos, hè? In een boomgaard. Dan is er soms de ruimte een beetje... Ja. Maar u snapt natuurlijk wel dat u de meest opvallende voortuin van de hele straat heeft. Ja, zo'n beetje wel. Ik moet wel bekennen, ik heb deze dagen ook een meneer hier voor de deur gehad van het krantje De Klukske. Ja. Nee, daar staat mijn vrouw en ik verstanden ook in inmiddels. Vanwege, hij vond dat zo interessant, die Ja, maar dat is ook interessant. En van hem krijg ik ook nog een Serum Strepke. En Serum Strepke is een appelboom die hier alleen uit de buurt van Serum is. Dus die komt dan op een moment daar in de midden. Een trepke, hè? Strepke. Strepke, zeg je. Serum Strepke. Ja. Wat grappig. Ja. Hé, maar dit is eigenlijk wat heel veel mensen misschien ook zouden moeten doen. Ja, dat is Groente of fruit in hun... Want ze hebben het in eigendom. Ja, absoluut. En alles is hartstikke duur. Je wilt niet weten hoeveel appels hier van eraf komen. Dat is geweldig, En hier had ik vroeger ook nog, ja, het is een beetje, de tuin is een beetje veranderd in die zin, ja, dat de bomen groter en als je hier nog iets onder zet, dat wordt niet meer zo goed. Het groeit niet zo goed. Ja. Dus hier komen dan volgend jaar also bloemen in. Ik had hier groentes ook in gehad. Rode kool, Savoyekool, witte kool en salades. Ja, dan bleven die mensen soms staan. Oh, guck mal daar. Oh, daar. Dat was zo'n tuin, daar kon je alles in vinden en zoeken, zeg maar. Het is wel leuk u gooit er af en toe een woordje Limburgs tussendoor. Ja, hè? ja, mooi zo. Ja, Ja, dat is toch een teken dat ik een beetje aangekomen ben hier. Ja. U bent inmiddels ook geworteld hier, net zoals de appelbomen. Ja, absoluut. Ja, toch. Ik vind me hier absoluut prachtig. Ik vind het hier leuk. Ik zal hier nog nooit meer weggaan. Maar wat leuk dat u ook vrijwillig iets doet voor de jeugd hier in het dorp. Ja. Want het is toch voor de jeugd is het toch overal moeilijk. Absoluut. En nu hebben ze gelukkig in Serum al heel lang Walhalla. Ja, Walhalla, ja. Maar ik denk dat het altijd wel fijn is als iemand zegt van ik wil wel nog een beetje de handen uit de mouwen steken. En... Ja, het is zo'n beetje, ik kan nou ook niet de hele dag op de coast zitten. Weet je wel. En
ik ben toch graag actief en dat wat ik kan doen, Ja, dat doe ik graag. Dat u dat nog allemaal kan met uw beperkingen ook. Ja, maar ik heb dagen, daar doe ik wat. En dan zit ook weer dagen, dan kan ik helemaal niks. Also, en daarom hebben die jongens gezegd, ja, dit is niet erg. Doe maar, als je het kunt. En als je maar een week of 2 niks kunt doen. Nou, ik ben 2 maanden nou niks aan het doen, omdat ik ziek geweest ben. Hè. Covid gehad en ja, een beetje ja, die verschijnsel, die long-covid verschijnsel. Ik heb niet 100% kracht im moment. En wanneer heeft u COVID gehad? Nou, dat is direct hier naar Prulpop geweest. Een weekje na Prulpop was ik hartstikke op. Ik ben 2 keer geïnd en 2 keer geboosterd en toch had het me te pakken gekregen, was ik niet vast.